sinds je verkopen sprong, wat lekker! Hallo beste kijkers, leuk jullie kijken naar deze nieuwe video. Mijn naam is Eekje, nou, er staat hier ketchup en mosterd. Of mayonaise, ik weet het niet. Maar goed, ik ben hier, vandaag ben ik hier weer. Ja, nee, weten jullie nog dat ik hier was met opa Toos toen? Toen gingen we allemaal lekkere dingetjes verkopen, dat was zo leuk! Ik zal je laten zien hoe het werkt. Is goed, laat maar zien. Hij heeft het van mij geleerd hoor, want dit me koos patat. Hou je smoel. Maar goed, ik had hier vandaag dus met opa Gerard en opa Toos samen afgesproken. Maar ja, ik moet eigenlijk even wachten op ze, want ze zijn er nog niet. Er zijn daar wat mensen, maar nog geen opa Toos of Gerard. Meneer? Meneer? Mag ik tegen u zeggen dat u een formidabele snor heeft? Echt een formidabele snor. Hallo meneer? Ja, hallo? Ja, mijn stembanden werken niet. Oh, mee, je hoorde dus, me wel! U hoorde ja, me wel! Ja, ik hoorde u wel. Oh, nou joh, ik wilde gewoon even zeggen dat u een mooie snor heeft. Nou, ah, bedankt. Ah, kijk eens, nu ik zo lang aan het wachten ben, wisten jullie nog dat ik daar een keer vast zat met opa Toos? Ik land er keurig netjes op. Zo, oh, ik val niet eens. Opa Toos! Opa? Daar staat hij juist niet op geland. Maar trouwens, hoe kom ik er nu af, kijkers? Hoe kom ik er nooit af? Wat een flashback zei de laatste tijd. Ah, en dan voordat ik... Ik liep heel even vast, hoor. Voordat ik mijn camera weer uitzet en ga wachten op opa Toos en Gerard. Moeten jullie zien? Pauw! Gewoon meer dan 100.000 weergaven de vorige aflevering. Dat laat helemaal nergens op, dank jullie wel. Hey, daar zou je ze volgens mij hebben. Nou, wat gaat er nou gebeuren? Oh, ze hebben een leger outfit aan. Hey, Gerard. Hey, jongens. Wat gebeurt er nou? Hey, is jullie auto nou gestolen? Hey, Toos! Hey! Hey! Salut, Tanky! Salut! Hey, wat hebben jullie een leuke outfit aan? Ja, mooi hè? Mooi ook een mooi hoedje. Ja, maar hoezo? Waarom? Lekker, ik heb ook een leger outfit aan. Ja, dat weet ik. Je lijkt wel een beetje op mij. Misschien zijn we wel hetzelfde. Hoe bedoel je? Nou, we hebben vroeger dezelfde dingen gedaan. Ja, maar jij bent 200 jaar oud en ik niet. Ik ben geen 200, ik ben geen dino, man. Gaan we in de auto stappen? Ja, ja, we gaan de auto stappen, Henkie. Nou, laten we even waarom hebben jullie zo'n coole outfit aan? Wat gaan we doen? Vertel jij maar, Toos. Ja, wacht, moment. Ik ga even naar een plekje toe waar niet van die allemaal mensen zijn. Dan, dat is toch niet voor ons, hè? Nee, gewoon doorrijden, gewoon doorrijden. Gewoon kan makkelijk, joh. Niks aan de hand. Gewoon doorrijden, joh. Ze zeggen stop. Ja, maar... Ik hoor helemaal niks, dat betekent toch dat we moeten stoppen? Jongen, moeilijke meer. Ik ben onschuldig! Hallo! U gaat er ineens vandoor. Ja, ik moest plassen. Maar toen besefte ik dat daar helemaal geen wc was. Dus toen dacht ik, hou het wel even op. Ah, wat een prachtige politieauto. Ik ben in die auto. Ik kom niet aan de auto, ik ben alleen even aan het kijken. Ja, we hebben je in de smoes, hè? In de smoes, hè? We kunnen misschien wel een bandje verwisselen. Moesten we nog die band verwisselen? Ja, dan gaan we even die band verwisselen. Ik pak de politieband wel. Ik pak de politieband wel. Dan gaan we, ik ga het pakken. Henkie, als je dit doet, aan worden. Ja, die is toe en vervangen, Henkie. Ik zie het al. Ja, ik zie ook al dat hij toe is aan vervangen. Doe deze maar erop, Henkie. Heren, afblijven. Ik zei het je. Ja, je zei het al. Wat zei je eigenlijk? Ja, dat je door rood reed bij de politieagent. Ja, maar ik heb geen boete. Hou lekker. Maar wat gaan we nou doen? Ja, ik ga het voeren. Zo, nou vertel het je. Ga eens in linie staan. We gaan even een voorbeeldje. Ja. Ik kom uit het leger, dus ik ken het allemaal nog. Jullie moeten even in linie. Nee, dat nog niet. Dat ze weten het nog niet. Toos, weg met dat ding. Oké, formatie. Plaats rust. En geef 8. Salut. Nee, dat is nog geen geef 8. Ja, geef 8. Plaats rust. Oké, jullie schavuiten. Zijn jullie klaar voor vandaag? Ik heb geen idee wat we gaan doen vandaag. Maar zijn jullie klaar voor vandaag? Ja. Vandaag is de dag dat we iets gaan doen waarvan ik nog niet weet wat. Maar het wordt heel leuk. En dan nu. Salut. Salut! Dat is wel maar wat leuk, gaan we doen? Leg het eens uit. Ja, nou, wij hebben natuurlijk ook in het leger gezeten. We zaten bij de Rode Baret, hè? Ja. En nou, toen hebben we ook heel veel mensen... Ja, we hebben heel veel gezien, laat ik het zo zeggen. Ja. En we dachten, laten we het land weer eens goed... beveiligen. Gaan dienen, zeg maar. Oh, Laten we het onrecht en het kwaad... bestrijden, mensen controleren en alle nepperts van de straat afhalen. Dus we zijn gewoon weer terug in het leger? Ja! Yay! Als we een beetje vervelend doen, dan gaan we gewoon schieten. Dan schieten we ze gewoon neer. Blizzard, daarmee kunnen we ook schieten. Oh, dat is een waterpistool. Schiet er eens mee. Ja, 1, 2, boom! Ik ben er helemaal klaar voor. Oké, salut! Oh, pas op dat je dat ding niet tegen je hoofd aanslaat. Oh.
Oké, zullen we gaan patrouilleren? Ja, is goed. Dan gaan we. Oké. Henkie, rij jij dan? Ja, moet ik rijden? Is goed. Ik rijd. Ik heb mijn rijbewijs. Wat is onze eerste taak? Waar moeten we patrouilleren? Blokkiepark. Blokkiepark? Ja. Dan gaan we daar patrouilleren. Hé, er is daar politie. Wow, ze zijn aan het richten met pistolen. Open, we gaan helpen, We moeten helpen, hier rechts. Oh, ja, maar niet te dichtbij komen. Oh, er wordt geschoten! Pas op! Pas op! We moeten erachteraan, er is een achtervolging op Eterdaad. Op Eterdaad, erachteraan. Waar is Toos nou? Toos is bij de politie. Ik denk dat we hem kwijt zijn. Dat ze hem kwijt zijn, maar moeten die andere achtervolgen. Ik ga met Joepie. Ja, hij kan niet ver zijn, hij heeft allemaal lekker banden. Oh, hij... terug! Oh, daar is hij. Oh, stop hem! Zo, ik heb hem! We hebben hem! Handen omhoog, laat je handen zien! Nee, dat geeft, We hebben hem te pakken! Top voor de vuurlijnen! Zo, wat zijn wij goed bezig, hé! Handen omhoog uit de auto! Goed gedaan, Henkie! Dankjewel! Oh, wat ben ik goed bezig, hè! Henkie, ik ben blij dat we jou erbij hebben! Ja, hè! Ja! Ik sta gericht, hoor! Opa Toos heeft de brandlussen, pas op, hoor! Ik sta ook gericht! Pas op voor de vuurlijnen! Bel iemand van jullie de ambulance, hoor, is in de brandweer in. Ambulance, brandweer, bel ze! Ik doe dat wel! Oh, dit vind ik zo spannend! Hou de brandlussen gericht, Toos! Hou hem gericht! Ja. De politie is erbij, de andere politieagent is er ook al! Hou hem gericht. Oh, ik ben zo benieuwd hoe dit gaat. Oh jee, gaat het wel goed met hem? Ambulance is er al. Nee, ik heb gelukkig een helm op, dus Henkie, hou even afstand. Meneer, gaat het goed met hem? Maar ik ga even de ambulance naar de kijk voor de zekerheid, ja? Gaat het denk je goed met hem? Hij is bij kennis dus, dat lijkt me wel. Hij is bij kennis, oké. Nou, goed van mij dat ik hem even tegen heb gehouden. Heeft u hem gepit? Ja, kijk, mijn auto staat daar. Helemaal kapot, die legerauto. Die zien we nu. Ja, nou niet van mij, maar ik reed erin. Blijven zitten. We kwamen hem tegen, toen was dikke bam. Toen hield ik hem en toen tikte ik hem van de weg. Echt? Ja, wie is die auto dan? Van Gerard of Toos. Maar ik reed erin. Kijk, hij is voor mij. Oké, mooi. Waarschijnlijk is het op zo'n redelijk gewond, hè? Ja, bij ons ging het. We hebben een stevige auto. Dus bij ons ging het wel goed. Oh, de brandweer! De brandweer is erbij, de ambulance is erbij! Oh, wat spannend. Ja. Ja. Mag even uw rijbewijs? Ja, die mag je hebben. Dit is mijn nep rijbewijs, jongens. Oh, heel goed, Gerard. Ik geef hem mijn nep rijbewijs. Ziet er heel goed uit. Ja. U heeft het best wat. Goed, meneer. We hebben goed gehandeld met z'n allen, hè. Ja, zelfs een speciale rijbewijs voor die auto's. Ja, ik heb alle rijbewijzen die ik moet hebben. Alle legen natuurlijk, hè. Ja, tuurlijk. Vandaar. We zagen ze om de hoek komen. Vandaar. En toen zag Toos dat en toen zijn we ervoor gestaan. Ja, goed, hè. Iedereen is er, de ambulance, de politie, jullie, de brandweer. Oh, alles en iedereen is er. Ja, maar. Salut, gewoon leven. Auw, Toos, pas nou eens op. Gaat het, meneer? Het spijt me dat ik u zo van de baan heb getikt, maar u bent een crimineel, ik moest wel. Ik ga aangifte doen. Naar mij, tegen mij. Politie. Hoezo? Ik wil politie. Hoezo gaat u aangifte doen tegen mij? Ik heb jou tegengehouden, jij bent een crimineel hier. Ja, ik heb hem van de baan getikt. Komt het goed met hem? Ik wil geen schuldgevoel of een dood op mijn naam hebben. Auw, dat komt helemaal goed, joh. We hebben een heel goed nee. Ik ga aangifte doen, meneer de agent. Ik wil aangifte doen tegen deze zogenaamde leger. Henkie, we moeten reanimeren, denk ik. We gaan er vandoor, joh. Geef mij een pleister, ik wil een pleister. Nou, onze taak zit er weer op. We hebben weer gehandhaafd als het leger. Ja, precies. Het leger zegeviert weer. En de kosten zijn er. Alleen de auto is wel een beetje kapot, de wielen staan helemaal schuin. Daar gaan we naar de niks aan de hand. Echt niet? Ja, we kunnen wel naar de ANWB, dan kunnen we meteen wat dozen ophalen. Dan kunnen we wat dozen ophalen, vind ik een goeie. Zo'n donut voelt zo ongelooflijk. Ja, dat weet ik, daarom joh. Een donut die voelt veel te veel. Daarom, je kan er maar ongeveer 100 per dag eten. 100? Ja. Allemagisch, ik zit naar één en vol. Oh, wat zie ik gezicht? Moeten we het even controleren? Ja, we zijn het leuk. Oké, we gaan maar. Veel. We controleren het wel eventjes. We gaan vriendelijk behandelen, jongens. Samen. Daar staan we weer. Vriendelijk behandelen. En pas op, jongens. Wees op jullie hoede. Ik hou mijn bramblers ook gereed. Ja. Goedenavond, heren. Hallo, mannen. Mogen we even vragen wat jullie aan het doen zijn? Jullie staan zo aan de zijkant van de weg. Ja, we moesten hier even meeten, jongens. We hebben even een probleempje met de auto's. De auto's zijn ermee gestopt. Ik wou net zeggen, wat een gevaarlijk iets zo aan de zijkant van de weg. Niks aan de hand. Nou, fijne dag verder. Fijne dag, heren. Fijne dag verder zo. Maar we moeten eerst even de auto repareren. Er is file. Nou, dat doen wij helemaal niet aan, Filo. Wij zijn van het leger.
Ik moet mij voorspringen, voorrang, hè? Ja, snel, we moeten eerder zijn dan hij. Wij zijn eerder. Daar rennen ze, de oudjes! Hallo! Salut! Wij hebben hulp nodig met onze auto, die is kapot. Kijk hiervoor, het wiel staat compleet schuin. We hebben wel een hele helddaad. Je snapt wat ik bedoel. We waren helden. Ja, we waren helden. Ik snap het scheef. Ja, net zo scheef als de band, zeker. Er zijn voedselpakketten. Henkie, we hebben voedselpakketten! Oh, lekker! Stop ze maar in de achterbak. Staff only. Nou, even kijken. Waar kunnen wij lekkere voedselpakketten pakken? Hier. Daar kan ik wel wat lekkers uit halen. Kleding. Oh, hier zijn dozen. Zo, even een pakketje meenemen, hoor. Hé, wat doet ambulance hier? Ja, maar dat maakt niet uit, dat is ook goed. Hé, ik doe even de loosje. Ja, wat doet ambulance hier? Hé, dat weet ik ook niet. Oh, die auto is ook gewoon kapot. Ik kan het zien. Lukt het, meneertje? Ja. Ik kan nu wel even helpen, laat mij maar even kijken. Zo, kijk. En dan hij stilt gewoon mijn werk. Zo, ja, nou meneer AWB heeft goed je best gedaan, moet ik zeggen, maar... Rustig aan, joh, gek. Hey, joh. Meneer, u heeft goed je best gedaan, maar je kunt volgende keer wel wat beter natuurlijk. Maar verder, goed je best gedaan. Ja, inderdaad. Salut en tot de volgende keer. Salut! Wacht even. Oh, de motorkap! Ja, kapot. Oh, de motorkap. Brand! Oh, hey, kinder, is brand! Oh, de AWB, meneer is bijna klaar, we moeten gaan. Waar is de brand? Waar is de brand? Dank u wel, meneer AWB, we moeten er snel vandoor. Oh, ja, daar gaan we. Waar is Gerard? Nou, veel succes. Dank u wel. We moeten richting het circuit. Wegwezen! Aan de kant. We moeten die ambulance achtervolgen. Oh, wacht, die kan hier ook naar rechts. De ambulance volgt, wie weet het. Waar is de ambulance? Achter ons. Achter ons. Oh, oké, die gaat ons inhalen. Is er een brand? Ja, we rijden achter hem aan. Zet er. Oh, dit. Zet de zwaailicht aan.